Een bloem werd ons door God gereikt, een kind. Onze jeugd nam hij ons, maar hoger bestemming gaf hij daarvoor aan man en vrouw, te leven voor het geluk van hun kind. Oneindig kostbaar is het kleine hulpeloze wezen dat in hun handen werd gelegd. Een kind Gods door het heilig doopsel, vrijgekocht door zijn genade, bestemd om eenmaal tot hem terug te keren. Ouderhanden helpen het bij zijn eerste schreden en wijzen het een verre levensweg. Kinderen groeien op in de beschutting van het ouderhuis, onder de aandachtige ogen van vader en moeder. Een levensfeest vol lichte blijde dagen. Kindergejuich als broer zijn jaardag afleest van de kaarsjes. De lang begeerde taart eindelijk wordt aangesneden. Een krachtbron is het groot gezin, vol ondernemingslust en levenswarmte. En de muziek van hongerige kindermagen. Waar vele gretige mondjes zijn ouders soms in grote zorg. Maar levensblijheid straalt altijd, waar kinderen lachend leerden met anderen te delen, voor anderen te zorgen, elkander te verdragen. Zo worden sterke jonge mensen gevormd. Voor aller dagelijks brood zorgt vader. En ieder in het groot gezin helpt op zijn manier een handje mee. De een maakt bedden op, de ander schrobt. De sterkste poetst het groot gezin der vele vuile schoenen. Het huiselijk werk is naar ieders kracht geordend. Zo wordt dat helpen ook nog kinderspel. En moeder ploetert, zorgt en troost. En luistert 's nachts of het kleintje haar niet nodig heeft. Haar handen zijn nooit stil. Moeders van grote gezinnen, heldinnen aan de aanrecht en de wastobbe.
De lente brengt een oogst van jonge priesters. Het schoonste wordt een oudere taak voleindigd, welke in een priesterschap zijn rijkste offer bracht. Een zoon heft op de reine sterke handen en geeft een zegen van een priester over het grijze hoofd van vader en van moeder. En heel het groot gezin van de parochie deelt mee in hun geluk. Een nestje wiegelt in de lentewind, een wiegje door een ouderpaar gevlochten. De wijde bekjes rekken zich om voedsel, ze vragen om leven. Zo groot is de ouderliefde van den pelikaan, dat hij zijn jongen voedt met eigen bloed. Gods hunkerende kinderliefde trekt de kleinen tot zich, om ze met zichzelf te voeden. Want slechts in hem is het eeuwig leven. Heeft ooit een ouder zijn kind met een zuiverder blijdschap gevolgd, dan toen het de eerste maal ter communie ging, geheel verinnigd in zijn kindschap Gods.
Maria, lentekoningin, bewaar ons 's nachts en alle levensdagen. Laat ons het kruisje op het voorhoofd dragen, ons leven lang in lichtende herinnering. De dag is voor het zonnig wereldje der kinderen. De avond voor de ouders en de zorgen die zij blijmoedig samendragen. De huur valt zwaar, de kinderen groeien uit hun kleren. Gezonde eetlust maakt de rekening bij den bakker hoog. De fiscus wil niet langer wachten. Met het inkomen wordt gepast, gemeten. Maar aldoor staan hun de kinderen voor ogen, hun heldere kijkers en hun hoge stemmen, hun stoeien binnenstormen aan de tafel, hun daverende vrolijkheid. De zinnende ogen van de oudste, die moeder schuchter van zijn idealen sprak. Hoe vol is het geluk van het ouderschap. Wie zou om al die lieve zorgen één enkel van zijn kinderen willen missen? Of om een leeg bestaan dat zich in ijdelheid verliest. Haar geld met volle handen speelt om een geluk dat altijd verder vlucht. Haar dagen zijn rusteloos van lichtzinnigheid. De zucht triomfen te vieren met een gedurfd avondkleed. Zich te vergeten in een roes die vroeg of laat toch steeds een bitter einde heeft. Zij jaagt altijd vermaak. Een pogen ijdel als rook, want wat zij vindt is slechts een eindeloze onbevredigdheid. Mijn volk, wat deed ik u? Heb ik u bedroefd? Antwoord mij. Zo klinkt
oneindig droef de stem van den gekruisigde over een verdwaasde wereld. Eens stierf een God aan het schandhout van een kruis, verminkt door onze driften, ontkleed door onze ijdelheden, gegeeseld door onze zelfzucht en lafheid. Zijn zuiver lichaam droeg de zonden der gehele mensheid en boog het hoofd en stierf. Een kind stierf aan het kruis, een moeder weende in nameloos leed, allersmartelijkste moeder, die de troosteresse der troostelozen genoemd wordt. Gij zijt alle moeders nabij, die om hun kinderen lijden. Gij zijt de ouders nabij, wanneer zij bang en bevend zich buigen over het bedje van een doodziek kind. Gij heft uw moederlijke handen op naar uw lijdenden zoon, wanneer ouders bezorgd zijn en zij u aanroepen. Gij zijt hun sterkte en duldzaamheid in die moeilijke, angstige uren. Gij moeder, zoudt u willen ontfermen over al die kinderen die liefde ontberen, omdat hun mama geen tijd voor hen heeft. Hoe vaak bouwde een eenzaam kind een hoge toren van verlangen naar wat moederliefde. Zijn dure speelgoed is volmaakt en hij behoeft het niet te delen met een ander kind. Een juf, een nurse, een specialist voor elk van zijn kleine kwalen. Betaalde zorg, gehuurde hartelijkheid. Als moeder komt, geeft zij de orders voor zijn opvoeding aan het personeel. Zijn kleine hartje voelt zich zo verlaten en verkommerd. Speelgoedbeesten zien meewarig op hem neer. Vaak zorgen dieren beter voor hun jongen dan de mens. Soms brengt een orgel een glimlach in de steeg. Het is of een zonnestraal langs de huizen glijdt en de arme mensen dromen doet van onbezorgde dagen. Van juichende kinderen in het wijde vrije veld. Geef ons wat zon, geef ons licht en ruimte. Dat is het wat kinderharten zingen wanneer het orgel voorbij gaat in de straat.
Overal ter wereld spelen kinderen. In de duistere steden en op het veld. In de dorpen, in de dure buitenwijken en de sombere sloppen. Hun stemmen klinken helder en vol verwachting. In hun spel leeft onbewust een groot en machtig verlangen. Zij willen hoger, verder, hoger. Rijk gezegende ouders boden elkander de helpende hand bij de vervulling van hun heerlijke oudertaak. Zij willen verenigd de zorgen van het grote gezin verlichten. Zij willen elkander helpen hun kinderen meer zon en buitenlucht te geven, meer gelegenheid tot sterkend spel. Zij willen de waardigheid en grote maatschappelijke betekenis van het grote gezin doen eerbiedigen en steunen. Daartoe stichten zij de Nederlandse Rooms-Katholieken Bond voor grote gezinnen. Een volk dat leeft voor het geluk van zijn kinderen is een gezond, gelukkig volk. Vruchtbaar aan kinderen is het platteland. Een montere jeugd ravot in dorp en weien. Reeds vroeg staat zij naast vader op den akker. Een sterk geslacht, arbeidzaam, vroom en rustig. Ingetogen eindigt de levensgang van een mens. Moeders gedachten liefkozen het beeld van haar onbezorgde kinderen. Haar laatste gebed
is een gebed voor hun levensgeluk. In een stil kinderhart sluimert het verlangen naar het priesterschap. Het leeft in de diepte van een argeloos kinderspel. Eens zal de herinnering aan moeder het jubelend doen ontwaken. Er komt een dag dat ons Heer door de velden gaat en het heilig brood aan een stervende wordt gereikt. Diep nijgt het graan dat uitverkoren werd boven alle vruchten des velds. Het suizelen van het koren is als een zachte en blijde lofzang. Als de grote pachtheer van ons aller leven voorbij gaat. De goede dood is de ingang tot het eeuwig leven. Nu vouwen christenmensen hoopvol en berustend hun handen. Het zaad moet sterven om eenmaal vrucht te geven. Straks staat een rijke oogst op den akker. Want het zaad was goed en zorgvuldig was het uitgezaaid. Leven sterft, jong leven streeft omhoog. Een frisse jeugd draagt onze idealen verder. Gij ouders, die aan haar geluk wilt bouwen, sterkt onze bond. Reeds zijn wij duizendtallig en 100.000 kinderen zijn onze grote rijkdom. Voor hen ons ijveren voor een betere maatschappij. Luid klinkt in stad en dorp het hooglied van de arbeid. Kinderweelde geeft arbeidsvreugde, groter welvaart. God zegene onze dappere 100.000.